Dan moet ik winkel in en winkel uit, even wat nice. Maar al die nieuwe kleren, dat jouwt mij net een goed gevoel. Mijn kleine tweede kansje, dat is pas super cool. Oh, mijn kleine tweede kansje, jouwt mij echt een super goed gevoel. Voor is vrouw en misschien zet ik nou een trend in. Dat is mijn doel. Mijn lange broek is nou weer een korte broek. En ik haal zelfs extra heel toe elke niet zegt, hey, wat doe ik? Ik voel dat deze trend zich als een olieplak verspreidt. En elke neer die belt, hey, hij stoot de kant hier. Oh, mijn kleine tweede kansje, die had mij echt een supergoed gevoel. Voor is rood en misschien zet ik nou een trend in. Dat is mijn doel. Misschien als toch wel een lange broek in de kast liggen. Een gat in de knibbel en dat ze hem daar dan nooit weer aan. Knip dan het onderste stuk van de broek af, sla hem een keer om en doch hem aan. En waar weet zet ze dan persoonlijk die